Ja, na jaren is aanmaakmakelaardij weer terug in Venray. Andere tijd, nieuw jasje en met een nieuwe makelaar met gedegen kennis van zaken. En haar naam is Jolanda Teunissen. Welkom Jolanda. Ja, AMAK heeft vroeger hier in Venray gezeten, heb ik me laten vertellen. Maar komt oorspronkelijk uit Gennep en nu dus weer terug. Hoe zit het precies? Kun je ons dat nog eens even vertellen en uitleggen? Ja, AMAK heeft in de jaren 70 meerdere kantoren gehad. Hoeveel het er precies zijn is niet duidelijk, want de oprichter van toen die leeft niet meer. Maar ik heb me laten vertellen dat het 14 kantoren zijn geweest, onder andere eentje in Venray op de Patersstraat. En in Breda zat er één, in Gennep zat er één, op meerdere plaatsen. En door allerlei economische en zakelijke ontwikkelingen in de jaren 70 zijn die ondergebracht bij andere bedrijven. En alleen in Gennep is toen AMAK blijven bestaan. Maar nu is AMAK dus weer terug in Venray. Betekent dat dus ook dat het weer goed gaat met de huizenmarkt? Het trekt wel aan. Ja, het wordt langzaamaan toch drukker. We zien vooral in de steden dat de prijzen ook gaan stijgen, dat er meer beweging is. En de dorpen beginnen nu ook te stabiliseren. Ja. En dat is de reden dat jij dacht, nu ga ik in Venray starten. Want waar staan de letters AMAK voor? AMAK betekent, van vroeger uit was het Algemeen Makelaars- en Assurantiekantoor. Ja. Maar dat assurantie is vervallen en nu staat het voor Algemeen Makelaars- en Advieskantoor. En volgens mij heb je er zelf ook nog een naam aan verbonden. Wat zei je straks? Aandacht voor mensen en advies op basis van kennis. Ja, kijk aan, en dat is waar jij voor staat dan, neem ik aan. Ja. En waar ben je te vinden hier in Venray? Nou, ik werk van thuis uit. En dat is op de Mozartstraat in het Brugske. Ja. En ja, het kantoor staat daar open en iedereen is welkom. En dat is een bewuste keuze om gewoon vanuit thuis te werken en niet bijvoorbeeld een kantoorpand hier in het centrum te betrekken? Ja, we zijn eigenlijk gericht op woonhuizen. Ja. Dus ik denk, dan kun je ook beter in een woonhuis gaan werken, het huiskamergevoel geven en laagdrempelig zijn. Zodat iedereen ook door de voordeur naar binnen kan komen zonder dat hij echt een bedrijf instapt. Kijk aan, dus lekker laagdrempelig. En wat is jouw rol precies? Ben jij eigenaar? Ben jij directeur? Ben je makelaar? Nee, de eigenaar die zit nog in Gennep. Dat is AMAK Gennep, is nog steeds hoofdkantoor. En de vestiging AMAK Venray, daar ben ik de makelaar-taxateur. Ja. En jouw aanbod bijvoorbeeld, want je bent volgens mij net begonnen. Wanneer ben je precies begonnen? Ik ben 1 april begonnen. Dat is nog heel kort dus. Ja. Als je kijkt naar het aanbod, hoe groot is dat aanbod? Waar moet ik dan aan denken? Inmiddels zit ik op 10 woonhuizen en eigenlijk was het de bedoeling dat ik naar Venray zou gaan met in mijn achterhoofd hoofdzakelijk taxeren. Ja. En voordat ik 1 april startte had ik al aanbod liggen van mensen die zeiden van wil je mijn huis dan ook in de verkoop zetten? Ja. En dat is zo snel gegaan dat er nu al 10 woningen zijn en er zitten er nog een paar aan te komen. Dus ik denk dat dat hoofd. Ben je daar niet van geschrokken dat dat dan zo snel ging of dat het anders ging dan dat je wellicht verwacht had? Geschrokken is een groot woord, maar aangenaam verrast. Ja. En waar wil je dan naartoe als je merkt dat dit nu al zo snel gaat? In ieder geval naar een dynamisch kantoor. Ja. Dus eigenlijk de hoofdzaak wordt toch taxeren, verkoop en aankoop. En dat voor particulieren. Dus ik hou het wel bij woonhuizen. Ja, en dat zijn de 3 diensten die jij aanbiedt? Ja, vroeger was het ook nog bedrijfsonroerend goed. Maar ik wil me eigenlijk concentreren op woonhuizen. Ja. En wat is jouw doelstelling? Stel het eerste jaar, je bent op 1 april 2017, zou je hier nog een keer aan tafel zitten. Wat wil je dan bereikt hebben? Dat het een mooi kantoor is geworden waar mensen zich ook thuis voelen. Wat ik net al zei, het huiskamergevoel hebben. En de aandacht krijgen waar ze eigenlijk ook al verlegen zitten. Want iedereen wil gewoon persoonlijke aandacht. Ja, en waar bestaat die aandacht dan bij jou uit? Wat doe jij net iets anders, net iets beter dan andere makelaars? Nou, het is natuurlijk zo dat mensen bij mij kunnen kiezen. Ja. Je kunt kiezen tussen een basispakket. Dan moet je je voorstellen wat Makelaarsland ook doet. Je doet zelf spullen aanleveren en je doet heel veel zelf. Ja. En je kunt kiezen voor het totaal ontzorgpakket. Dat alles door mij wordt geregeld. Ja, dus dat jij alles overneemt. Ja, en daartussenin zitten ook nog wat keuzes. Dus mensen kunnen eigenlijk hun pakket kiezen wat het beste bij hun past. En waar ze zich het lekkerste bij voelen. En dat is uniek in jouw aanpak, zeg maar. Ja. En
Volgens mij is het ook het doel dat jij hier zit om kennis te maken met de bevolking van Venray. Want je vindt het belangrijk dat je zeg maar geworteld zit in deze samenleving. Wat wil je tegen de mensen zeggen, tot slot? Waarom moeten ze, als ze op het punt staan een huis te kopen of te verkopen, bij jou binnenkomen? Nou, het is natuurlijk zo dat taxaties die worden gemaakt op basis van gedegen kennis worden gemaakt. Een goed rapport is heel belangrijk omdat het nodig is voor een oversluiting, voor een aankoop van een woning, voor een verhoging van de hypotheek voor verbouwing. Daarvoor ben ik ook aangesloten bij een validatie-instituut. Ja. Ingeschreven in het NRVT, dat is speciaal voor taxateurs. Ingeschreven in het vastgoedcert, speciaal voor makelaars. En aangesloten bij een brancheorganisatie, de NVM. Ja. Dus heel veel kennis in huis om ook een gedegen rapport bij de mensen neer te leggen. En voor de verkoop, wat ik al zei, mensen kunnen kiezen wat ze willen, welk pakket bij hun past. En daarin worden ze ook geserviced. Nou, dat lijkt me meer dan genoeg vertrouwen wat je uitstraalt, zodat mensen dadelijk ook de deur plat lopen in het Bruukschip en de Mozartstraat. Ja, mag ik jou heel hartelijk bedanken. Graag gedaan.